Wie is dat? Ik movie. Wat? Ik movie. Wiki Movie? Ik movie. Oké. Hé, waar is de dinosaur? Deze er. Is daar de dinosaur? Dat is de kamine. Oké. En wat doet het paard? Wat doet de koe? Moe. En wat doet de kip? Oké, wat doet de muis? Ja. Wat doet de koe? Moe. En wat doet het konijn? En wat doet de vis? Die. Nee, de vis doet helemaal niks. Wat doet het paard ook alweer? Wie is dat? Ik movie. Ricky's Movie? Ik movie. Oké. Wat ga je doen? Ka. Huh? Ka. Wat ga je doen dan? Ka. Ga je slapen? Ka. Wat is Vicky nou? Oké. Wat is Vicky nou? Oh, daar is Vicky, ja. Vicky Potsch. Vicky Potsch? Ja, Vicky Potsch. Wat is Vicky nou? Oh, daar is die. Klaar? Ka. Klaar? Ka. Wil je eten? Eten. Wil je slapen? Wil je naar bed? Met sapet. Vicky, slapen nou? Ik sa. Met jou no. Nou, wat? Ik sa. No. Vicky, slapen nou? Ik pot. Wat is Vicky nou? Oh, daar is die. Hé, wat doet de koe? Moe. Wat doet de poes? Miauw. Puskato. Miauw. Ja, poes gaat ook miauw. Ja, weet je de poes? Ja. En wat doet de koe? Moe. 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 En wat doet het hondje? Of. Ja. En wat doet de vogel? Tjiep, tjiep. Volgens kapo. Tip. Tip. Ja, tjiep, tjiep, tjiep. Laat eens zien, hoe doet de vogel? Wat doet de vogel? Ja, dat is de vogel. En wat doet het konijn? Toen cadeau. Wat doet het paard? Oké, bye bye. Bye bye. Zwaaien, Say. zwaaien. Dag, Gosh. bye. Bye.